Jongens en meisjes, goedemorgen. We gaan het vandaag hebben over het WK in Qatar. Omkeerping, scheiding van mensengeruchten en moderne slavernij. Hoe zorg je naar het WK voetbal met zo'n soort commotie rondom Gastloon Qatar? Of matte je überhaupt nog wel zien? De maatschappijleerles van leerlingen van de HAVO-top in Burgum staan mij te moen voor slijden ramp van het WK. Wat vinden de leerlingen van de controverse? Nou, ik vind het zelf wel goed dat het WK gewoon gehouden wordt. Want als al het gedoe is geweest voor helemaal niks, dan vind ik dat een beetje zonde. Ja, ik vind zelf dat je daar gewoon nog wel naar kan kijken. Want ik denk niet dat, je dat dan zomaar kan overslaan, zo'n groot evenement. Als er zoveel mensen dood zijn gegaan om die stadions te maken en dan gaan we ineens niet meer kijken, dat vind ik, dan is al hun moeite voor niks geweest. Nou, er zijn bij meerdere gebouwen waar mensen op het leven kwamen. Dus omdat die in het gebouw zoek me net als vol om treuren ook. Dat het wereldkampioenschap net alleen nog meer om sport draait, is de aankomende tijd wel duidelijk worden. Maatschappijleerdocent George Hansens wil de leerling bewust maken van de tjustere kant van het voetbalevenement. Wat gaat er aan zo'n WK vooraf? En wat is de prijs die zoveel arbeidsimmigranten daarvoor hebben moeten betalen? Dus het is ook goed om leerlingen, denk ik, duidelijk te maken wat de achtergrond van zo'n WK is. En waarom er dan ook zoveel protest tegen dat WK in Qatar is ontstaan. Met andere woorden, het feit dat hij die aanvoerdersband draagt, betekent dus wel dat hij ook een politiek statement, een politieke bewering maakt. Hij zegt, dat moet toch eigenlijk kunnen. Wat vind je daarvan? Als hij zelf vindt dat hij daar een politiek statement over wil maken, zou dat moeten kunnen uit mijn ogen. Die One Love boen ze onvierder Virgil van Dijk maar je net meer dragen bij de wedstrijd in Senegal. De KNVB wil mij de bondszinlitten geen discriminatie te wijzen. Maar de FIFA dreigt het met een gele kaart. Stom eigenlijk best wel. Ze maken gewoon doen wat ze willen toch. Het is een jaarbandje, het maakt het heel veel uit. Er zijn heel veel landen waarin iedereen wel gewoon kan zijn wie die wil zijn. En dan denk ik van ja, hou het dan daar, zeg maar. Controverse of net, de leerling bleef gewoon naar het WK in Qatar zien. Wat dan wel de oplossing is, vinden de leerling lastig. Ik denk als Nederland zelf dat je niet heel veel kan doen. Ik denk dat je wel meerdere landen nodig hebt om er echt iets aan te doen. Alleen ik vind wel dat je als Nederland een keuze kan maken. Maar voor de rest, je kan niet echt iets doen als één land zijnde, zeg maar. Ik ben iemand die kijkt naar voetbal om spanning te voelen. Ik voel me betrokken bij het Nederlands elftal. Dus ik moet u bekennen, ik ga vanmiddag wel kijken naar die wedstrijd. Ja.